Frieske musea slag je er nog altijd in om de holop op een wetten te houden. Op orenplakken hebben musea de dwarren sluiten matten vanwege bezuinigings. Maar bij Wigliks het museum in Drachten is het beziekersaantal verdubbelen. Nevens de Museumfederatie Friesland is het belangrijk dat de musea haar als culturele ondernemer opstellen. De operatiekamers van ziekenhuis het Jonge Skans op het Jereveen wordt op dit stuit renoveren. Oude apparatuur wordt vervangen en de kamers krijgen nieuwe systemen waarop makkelijker patiëntengegevens op te roppen binnen. Wielens de renovatie kunnen de operaties gewoon terug. Het slopen van de vlieren wordt in het weekend dienen, de rest tussen de bedrijven terug of jongens. Sportclub Cambuur rint ze wat 10.000 euro's mis, nood bij 2 thuiswedstrijden de tegenstanders geen supporters meenemen maaien. Het gaat om de wedstrijden tussen ADO Den Haag en FC Grains. De supporters maaien net maaien uit veilige zoekwagens. Naast het misrennen van inkomsten vindt Cambuur het schande vanwege de sfeer. Joen en vannacht is het vrij helder en kalm waar. Het wordt een graad als 10. Morgen een simmerdij, zinnen en 21 graden, maar het viel nog warmer aan. De eerste wind is zwak of matig.